Welkom bij een slechte video. Mijn geluid doet. Het geluid doet het niet, dus ik moet het uitzetten. Ik denk dat de microfoon nu zou doen. Zou de microfoon nu aandoen? Ja. Dat is super luid eigenlijk. Dus kan ik? Nee. Nee. Beeldschermcapture. Oh mijn god. Ja. Nee. Projector. Programma. Dun, Knippen, pikken. Oké, dus nu kan je dit zien. Laat me kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Vertel me niet dat het gek is. Gek. App. Hij zegt dat hij live is, hij is niet live. Kom op. Dus via wat kan ik nog kijken? Knippen, pikken. Ja. Oké, dus nu kan je dit zien. Dan. Knippen, pikken. Oké, dus nu kan je dit zien. Het is live. Alleen weet ik niet of het nog goed is of wel. Ik kan hier zien dat de... Oh. Het internet is oké. De computers staan aan. Wacht! Ik zei toch computers staan aan. Waar is mijn computer oké? Ja, koop er een. Wat boeit het mij? Kopen. Kopen! Kopen zeg ik je! Kom op Internet Explorer, werk. Dit is de schoolcomputers dat wij gebruikten. Kom op. Kom op. Yay! Oh mijn god, nee.
Dit is zo sloom. Working offline. Wat? Ik zit op het internet. Nu kan je niet tegen mij lullen van, hey, het is offline. Domme trut. Hallo, ik zit online. Plip. Nou, als hij niet werkt, Bob, dan ga ik mijn telefoonnummer gebruiken. Nederland, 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 Nederland is er daar. Nederland, Nederland. Ik ga via mijn telefoon gebruiken. Maar, oh mijn god. Toffee. Moet ik hem bellen van, hey. Je computer heeft een virus. Je bent een idioot. Van die scammers. Kijk, iemand op school had een scammer. En hun computer deed het niet. Dus ik dacht, wacht eens even, is dat Windows XP? Omdat ik gebruikte Windows XP. Dit is een soort van computerdestructie. Maar het wordt niet helemaal een destructie, omdat mijn telefoonsysteem gaf me dat. Grapje. Dus het is 30 dagen om dit ding normaal te werken. Dat wordt laag. Oh mijn god, zelfs dat. Laat me kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Kijk. Computerdestructie? Maar het wordt niet helemaal een destructie, omdat... Wat? No. Nash is denk ik aan het liegen. Oh, laat me. Mijn telefoonsysteem gaf me dat. Gewoon. Grapje. Dus het is 30 dagen om dit ding normaal te werken. Nee. Dat wordt laag. Het doet het gewoon, Nash. Niet liegen. De stream... Oh mijn god, zelfs dat. Volgens mij was Nash aan het liegen. Laat me kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Kijk. Computerdestructie? Nee. Normaal een destructie, omdat... Wat? Oh nee, dit is die echo-ding. Nash is denk ik aan het liegen. Oh, laat me. Mijn telefoonsysteem gaf me dat. Gewoon. Grapje. Wat? Dus het is 30 dagen om dit ding normaal te werken. Nee. Dat wordt laag. Het doet het gewoon, Nash. Niet liegen. Hoor je hoe zacht ik ben? In plaats van de oh mijn god, zelfs dat. Volgens mij was Nash aan het liegen. Je kan mij gewoon echt... Laat me kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Kijk. Computerdestructie? Nee. Normaal een destructie, omdat... Wat? Oh nee, dit is die echo-ding. Dat wordt laag. Het doet het gewoon, Nash. Niet liegen. Oh mijn god, zelfs dat.
Volgens mij was Nesje aan het liegen. Je kan mij gewoon echt... Kom maar kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Kijk. Computer destructie? Nee. Nou, een destructie. Omdat wat? Oh nee, dit is No. een ding. Dat wordt log. Welkom bij een slechte video. Mijn geluid doet. Oké, dus nu kan je dit zien. Ga maar kijken. Ben ik live? Is de vraag. Ja. Vertel me niet dat het gek is. Gek. Hij zegt dat hij live is, hij is niet live. Kom op. Dus via wat kan ik nog kijken? Lippen, pikken. Ja. Oké. Gek. Hij zegt dat hij live is, hij is niet live. Kom op. Dus via wat kan ik nog kijken? Lippen, pikken. Ja. Oké. Oké, dus wat je dus hoorde, was eigenlijk niet ik. Maar iemand... Hij zegt dat hij live is, hij is niet live. Iemand hackt de livestream. Het is Nesje niet, het is niemand. Iemand hackt de livestream. Wat moet ik doen? Nee! Kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op, kom op. Livestream offline? Yep, oh. Nee, livestream is slecht. Hallo, deze microfoon. Ik hoop dat mijn microfoon niet echoot. En weet je wat echoot? Dit. Dit computer echoot de laptop. Dus daarom zegt hij het 2 keer. Het is de desktop audio. Overblast? Bloody overlast? Kom kijken.
Kom kijken. Nu, Nash. De computer is oké. We hoeven niet te huilen, toch? Oké. Als OBS nou mijn, waar is OBS? Daar is OBS. Dus moet ik dus mijn... Welke speech to test. Uh-oh. Oké, dus de tekst, oké. Die gaan we opnieuw, die gaan we toe. Tekst. Windows 7. Destructie. Geen... Jawel! Windows 7 destructie. Nee, dat ga ik niet doen. Waarom? Waarom zou ome Willem dat doen? Oh mijn god. Ik wil dat ik een chatbox mag. Groep. Wat is dat? Wat is een groep? Wat is een groep? Nou, dus dat we gaan verder met de livestream. Dus de eerste virus dat ik wil gebruiken is Bonzibuddy. Working offline. Ik weet dat de FPS slecht is. Dat ga ik maken. Joe. Ga dood. Ik zoek je. Joe. Ding dong dong. Ik ga de livestream bekijken op mijn telefoon. De livestream is oké. Nou. Iedereen dat... Iedereen wat kent Windows 7? Volgens mij kent ook iets. Game Day. Dit is de livestream op mijn telefoon dat ik ga doen. Nu al aan. En dit is wat de fucking stream is. Wacht. Het gaat zo... Ja. Kom op, het geluid hard. Ja, het geluid is oké. Dus... Welkom terug. Wij moeten iets doen. The challenge is... Iedereen wat kent. Internet Explorer. No. Dus. Wij gaan even
even wat dingen installeren, zoals Media Center, Calculator, Sticky Note, Snipping Tool, Paint, Remote, Magnifier, Getting Started en Solitaire. Dit is precies ook bij Windows Vista. Nash, ik heb het hier ook over. Wat? Ik heb een idee. Dit is gekke dekkie. Zeg ik dat nou? Gekke dekkie? Games. Accessories. Maintains. Windows Update. Media. Desktop. Default. Dance. Windows DVD Maker. Oh. Oké, ik zei dus DVD-meter, oké? Wat? Waarom hebben wij dan fucking Windows DVD-maker? Fuck. Is dit... Waarom heb ik dit als... Oh, Paint? Laten we painten. Weg, C's. Wee, oké, maar... Boom. Oh mijn god, dat ziet er creepy uit. Weet je wat dit... weet je wat Windows 7 moet? 3D mode. Oh! Nee. Oké, dus... Meet Games. Wat zit er in de computer met de spelletjes? Oh. Nou, eerst hebben we Internet Explorer. Nu hebben we gewoon Games Explorer. Laten we... Windows Update. Ik weet nog dat dit was een antivirus. Ja. Willem heeft gelijk. Windows Firewall. Windows Defender. Holy shit. Ik wist nog niet dat ze... Oh. Waarom goden? Windows. Defend Windows. We hebben een fucking antivirus op mijn computer. Hey. Ik heb toch gezegd dat... Nee, dat heb ik niet gezegd. Pictures. Sample. Lighthouse. Wow. Dit lijkt op een... Oh. Ik dacht aan iets. Oh. Internet Explorer. Oké. Weet je wat ik dacht? Ik dacht dat dinges... Er is een programma. Dat heet Classic Shell. Het
alleen voor Windows 10. Maar ik wil proberen. Ik wil kijken of deze ding. Dus wat het idee was. Uh-oh. Ja, dit is een malware website. Thank you for your support. Dat wou ik ook, zeg maar. Waarom? Ik herinner me ook nog toen ik en Nash op zo'n kakcomputer had. Was. Ik heb zoveel apps op mijn computer nu. Hey, wacht. Weet je, er is een programma. Run. Dat is van Windows XP. Dat herinner ik nog. Wacht, misschien kan ik jullie later een voorbeeld laten zien, maar dit is van Windows XP. Oh mijn god. Oh, mijn film zit te wachten, kom op. Weet je wat het misschien is? Ik kan liegen, maar het zit volgens mij in een in de download folder. Ja. Empty? Ben je serieus? Verifying. Het is een virus, wat? Oké, dit is suk. Nee. Ik wou Windows XP. Oké, dus Google Chrome. Wat is dat? Boom. Ja, oh mijn god. Dat is PewDiePie's getal. Waiting for HTTPS. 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 Kom op, Google Chrome web browser, wat? Downloaden. Accepteren en downloaden. Installeren. Dus oké, ik en eens wisten nog dat je dit had. Als ik en Nash wouden iets downloaden. En bijvoorbeeld ook met ik en Damien Nieberg. En toen wouden we gewoon op onze oude computers wouden we iets downloaden. Toen kregen we zo'n shit. Die screen van dat. Hey, Windows XP. Windows XP confirmed. Dun, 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 dun. Ook, wat ik nog ook wou downloaden als meester niet zat te kijken,
wou ik gewoon dit downloaden. Dit was een virus in 8 dagen. Ja, maar als je op een schoolcomputer zit, dan zou het dit zeggen. En toen later ook op zo'n... Hoe heet het? Dus toen wou ik en Nash dus dit downloaden. Maar de school had geen administratie voor ons. Of als we gingen installeren, toen zou hij gewoon not responding zeggen. Dus dat is jammer. Oeh, ja. Wat is dit met dit? What are you? Wat is dit? Wat is dat? Nee, wat is dit? Nee. Vergeet het. Hé, ik heb geen firewall op dit. Weet je wat mijn moeder zal zeggen? Je moet altijd een auto's downloaden. Nou, deze keer... Je bent getrold met dit. Maar, oh. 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 Spynet. Dat Microsoft is een bloody spy. Kom op, Microsoft. Dit is een naam dat... Oh, malware. Klinkt meer als ik een... Ja, natuurlijk. Waarom zou ik nee zeggen als ik het wil? Dit FPS is slow motion. Klaar voor de start? Af. Klaar voor de start? Af. Oh! Mooi. Verbinding maken met het internet. Waarom? Wat een kakding. Oké, dus. Laat me nou even eraf gaan. Waarom gaat Nash niet kijken? Het is iets van 33 minuten geweest. En hij zei dat ik over 10 minuten wou. Wacht. Nee. Je zei dat. Je zei dat je over 10 min komt. Geef antwoord. Geef antwoord. Je zei... je kunt dat je... Je zei dat je over 10 min komt. Moet ik met hem meespelen? Chat. Fuck.
City, Car Crushers, Ghost Simulator, Phantom... hun spelen alleen maar van dit. Maar... oh mijn god. Maar, wat? Soms is Roblox gewoon een duivel. Hun spelen nooit wat ik speel eigenlijk, dat is waar. En mijn computer is gefrozen. Dat is al mooi. Mijn computer is gefrozen. Wat bedoel je met dat? CPU. Large. Bring. Hey. Is mijn internet eruit? Wacht. Moet ik? Kom op. Ik wil memes downloaden. Kom op. Moet ik dit gewoon de rest van mijn dag zetten? Installatieprogramma van internet van Google Chrome. Wat wil je, je stomme trut? Wat ik merkte is dat dit werd eruit gesneden. Is or meme. Kind of meme. Wacht even. Als de batterij al ligt. Hé, waar is mijn oplader?
minuten nu. Laten we verder gaan. Hé, dat is wel Windows Vista. Hey, Google Chrome. Ja, hij doet het! Yay! Classic Shell? Ik had toch niet Classic Shell verkocht? Yay! Je hebt een poephoofd. Ja, je moet een bedoelde poephoofd. Niet schelden ik. Yes! No longer. Classic Shell trademark. Goeie leugen! Is er free software? Goeie leugen! Omdat het is demo! Goeie grapje, omdat het werkt alleen maar op Windows 10. Goeie leugen, omdat dat is wat virussen zeggen. Hé, daar is het. Dit ga ik opnieuw downloaden. En het zal hier komen. Wachten. Wachten. Your OS. Mijn OS. Classic Shell Setup. Het alleen werkt. Met Windows 7. En niet voor Windows 10. Connect. Boink. Nee, mijn internet!
Mijn internet is eraf. Oh mijn god. Mijn internet is eraf. Ik ga hem uitzetten. Sorry. Doei. Wacht, ik weet wat maakt mijn computer niet dit. Laat me dit pauzeren. Oké. Oké, dus Windows werkt niet omdat hij doet het niet. Als ik nou naar deze computer zegt hij 10 gigabyte. Laat me wat dingen verwijderen van mijn computer. Dat maakt deze virtuele computer slecht. Boom. Nu zal die snel. Ja, best wel. Oké, mijn computer gaat denk ik zonder Google Chrome, denk ik. Ja, boot up error. Oh mijn god, nee. Een boot up error. Wat? Please wait. Waarom? Oh mijn god. Nee, ik dacht het. Hoe open je CMD? Ik weet nog dat je dat moet klikken, maar niet. Maar yes! Yes! Google Chrome doet het weer. Nog geen wifi. Wifi gaat zo meteen aan.
checken of dit nog werkt. Klaar. Internet doet het niet. Oké, de internet is nog steeds niet goed. Wacht, misschien werkt dit. Ik ben aan het wachten, wachten. Kijk de livestream. Kijk de livestream.